you got to go, you got to go. Nu is het aftellen geblazen. Nog 9 uur. Woehoe! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gearriveerd! Maar nu nog 9 uur. Woehoe! Extra rondje. Het riviertje La Crisis. Daar ga ik even chillen. Goed chillen in crisistijd. Nou, wat idyllisch met paardjes. En die net een ontzettende beat opzetten. Ik vind het allemaal prima. Nou, wat een leuke auto. Die wil ik wel. Cat Rusty Cars. Nou ga ik daar weer zitten hoor. Laatste half uur tot het hotel. Dikke stortregen. België. Ja hoor, daar is het bord. Joepie. Ik ben in België. De auto schokt en hokt. Kom maar. Je kunt het. Niet bang zijn voor België. Oh mijn god, de Ardennen. Dat grijze gebouw. Wat een belachelijk lampje. Gaat zeker door dat lampje gaat mijn accu leeg. Nou, ik wil klussen en het gaat weer eens regenen hoor. Altijd hetzelfde liedje. Gelukkig ben ik bij het hotel aangekomen. Ik moet het positief bekijken. Eens even denken, wat wil ik doen? Ik ga de accupolder afhalen, want ik wil niet dat door dat lampje ik dan net een klein beetje minder stroom heb. Dat vind ik stom. Ik weet niet of het een draadje los is. Maar het regent. Dus hagel. Hagel. Wat een kan. Ze wil die accu afhalen. Oh my god. Waarom? Oh god. Jesus. Ik heb hier een sleutel laten vallen. Om me extra nat te maken. God, oh god, hé. Snel lekker warm douchen. Daar staat hij, het autootje. Very bad. Bonjour. Everything alright? No, I have a question. Do you have a multimeter? Do you know what it is? Well, I show you a picture. Do you have this? I'm not sure. That's all what I have. Hey. Yeah. Okay. Thank you very much. I will check. Thank you. You're welcome. Kijk, hij heeft iets. I think some of the guys with the bikes inside, Oké. they are mechanics. Jullie hebben een schroef in de band. Hallo. We staan hier allemaal met pech. Oh, hij bubbelt, of niet? Waarom bubbelt hij daar? Ja, de lucht steekt hier door de... Oh, maar ja, het komt er gewoon ergens uit. Ja. Is je batterij die plat is? Of? Nee, de oplader juist. Ah, oké. Oei, oei. Ja, dat is niet zo leuk. Dat is een vervelend probleem natuurlijk. Ja, dus ik denk, ik dacht ik rij misschien 100 kilometer en dan, ja,
Ja, maar er is niks open. Ik dacht ik rij naar een garage dat die het dan op kunnen laden. Maar er is niks open. Dat was nog even vergeten in mijn plan. Ja, rijden, kijken tot wanneer die het doet. Misschien haalt hij 300 kilometer. Dus ik probeer hem nu een beetje bij te laden. En dan, ik probeer nu nog even te kijken naar tips om te kijken hoe je kan zien of het echt de dynamo is of dat het misschien de bekabeling is die niet goed is. Hoe lukt het? Ja, thanks. Ja, met jou ook. Heb je een nieuw plan? Of, Nu straks op druk zetten aan hopelijk deze dan. Ja, hoeveel kilometer is dat? Gewoon een kleine 200. Ja, ook wel hè? Ja, ja. Ja. En als je de motor laat draaien, valt die ook stil of? Nee, dat gaat wel. Hij heeft nog wel stroom. Ja. Maar hoe lang? Ah ja, want eigenlijk zou je hem kunnen laten draaien tot hij thuis bent. Hè? Ja, maar dan verbruikt hij ook energie. Dat wel, maar ja. Ja, maar dat ga ik doen. Ik ga wel zo meteen gewoon rijden. Ja. En gewoon kijken. Maar ik dacht dat ik nu nog even kan checken of echt de dynamo stuk is. Of dat het de bekabeling is. Dat ik iets meer weet. Dan, nou ja. Maar ik kan ook geen kabels vervangen, want die heb ik ook allemaal niet. Maar goed. Dan weet ik wat ik thuis moet doen. Al die pannen. Ja, ik heb ook wat doorgebrande zekeringen, dus dat ga ik ook even checken. Wie weet dat daarom de dynamo niet doet. Hebben jullie zekeringen bij je? Van 15? Dus je wil graag dat ik hier een ijzerdraadje tussen Ja, monteer? het is weer wel gevaarlijk hè. Als je direct wat rook is, direct de brandapparaten dat is levensgevaarlijk hè. Ik heb een brandblusser. Dat is Ja. het enige wat ik ongeveer gekocht heb voordat Maar ik vertrok. ja, fijn draadje gaat ook gloeien hè. Als het te fijn is, gaat hij gloeien. Oh ja, dat is ook mooi. Ja. En als het te dik is, gaat hij heel die andere compartiment doen branden. Dus, Nee, ik wil gewoon een zekering ja, inderdaad. Dat is het beste, dat is veiligheid. Maar ja. Zo op doorreis en je ziet wel wat je terechtkomt. Ja, echt. Dat was de bedoeling, het avontuur. Is de reis ver mevrouw? Nou, nog 300 kilometer 300 kilometer naar Nederland. bij de Portugese nummerplaat. Wij gaan eens op een selfie. Oh ja. Kijk eens. 1, 2, 3. Leuk. Nou, de pechvogel met de lekke band die gaat met de trein naar huis. De rest vertrekt. En ik ga hem zo ook starten en dan kijken hoe ver ik kom. Ik wil natuurlijk al die startende motoren wel even horen. Ik heb het, I put it inside the accu, so. Oh yes. I'm going. Thank you for everything. Ja, ciao. Oké, en naar huis. Vegen ouwe hoer, niet stoppen. Voor niemand niet. Ja, wel stoppen, maar niet de motor uitdoen. Oké, ik heb dus 1 volle accu en daarmee moet ik thuiskomen. En ik heb het eerste donker-oranje stoplicht al gepakt, omdat ik niet wil stoppen. Ja, want ook als hij stilstaat dan geven de bougies vonkjes. Dus ik heb de lichten uitgedaan, verwarming en alles staat uit. Ik ben van plan om over de grens van Nederland te rijden met binnendoorwegen. En dan in Nederland, omdat je op de snelweg toch maar 100 mag, kan ik daar prima rijden met mijn 80. En dat is ja, iets meer recht toe recht aan. Heb ik het idee dat ik dus sneller ben. Dus het is nu nog 3 uur tot aan Weert. Ja, niet stoppen. Of ja, wel stoppen, maar niet de motor uitdoen. Ik werd ook geadviseerd om tijdens het tanken ja, gewoon de motor aan te laten. Mag officieel niet, maar nood breekt wet. En als er iemand aan de nood is, dan ben ik het wel. Nou ja, ik rij, ik maak kilometers. Ik ben dan weer iets dichter bij huis. Dus we gaan zien hoe ver ik kom. Ik heb al een uur gereden. Kut.
de bocht in is het 2. Ik moet hem afslaan. Omdat ik hem moest starten, ben ik natuurlijk weer iets meer accu kwijtgeraakt. Ik weet niet wat er gebeurde. Maar hier is het wel mooi. Jezus, wat een hobbelweg. Hobbelweg. Nou, als er een draadje los zat, dan moet hij nu weer vastzitten met een hobbel. Ik moet tegen mezelf ook even zeggen van ontspan even, want omdat ik het gevoel heb dat elke kilometer zomaar de laatste kilometer kan zijn, zit ik heel erg zo. Is het nu? Is het nu afgelopen? Nu dan? Nou, maar oké, ik moet het andersom denken. Ik moet gewoon, hij rijdt nog, dus het gaat goed. Niet vooruit gaan balen, want dan rij ik heel gespannen. Ontspan. Volgens mij is het nog 20 kilometer tot Nederland. Dan ben ik in ieder geval in Nederland. Ik ga bijna de Nederlandse grens over. Dus ik kan hem desnoods nog de grens overduwen. Kijk, hier staat het. Nederland. Ik ben benieuwd of er gecontroleerd wordt. Ja, ik ben de grens over. Ook al staat er ergens een bordje, kijk. Benzine is weer lekker duur. Nederland, hier staat het bord. Yes! Woehoe! Ik heb in ieder geval Nederland gehaald. Oh, ik ben er toch wel een beetje emotioneel van. Het is toch wel een soort van iets wat ik gehaald heb. Ja, ik zat te denken, moet ik nou de snelweg gaan nemen naar huis? Op zich, als hij gewoon 80 rijdt, kan het wel op de Nederlandse snelweg. Dus ik denk dat ik dat wel ga doen. Ik heb natuurlijk geen bereik op mijn TomTom. Ik wil geen enkele grens meer over. Dus ik wil ook niet door Duitsland en zo. Dus ik wil gezeur krijgen met corona. Want die test is al langer dan 3 dagen oud nu. Arnhem. Och man hé, ik ben er gewoon al bijna 2 uur. Is ik dat nog gehaald? 192 kilometer. Ik heb ook mijn tank bijna leeg. Nou wat leuk, ik ben in Nederland. Daar ben ik ook al een hele tijd niet geweest. Leuk om te zien. Gele nummerbordjes, vind ik het leuk. Man, dat is spannend hoor. Nou, in Nederland ken ik tenminste ook mensen. Dat scheelt. Oké, ik draai nu de snelweg op. Geen knipperlicht gebruiken, dat vergeet ik de hele tijd. Ik had knipperlicht gebruikt. Oh nee, stroom besparen. Maar het is ook zondag, oldtimer dag. Deze auto is 30 jaar oud. Kom op. Weet je wat bekijks op de snelweg? Die zeuren. Laat mij alsjeblieft thuiskomen. Het laatste uur is ingegaan. Nog 100 kilometer. 1 uur rijden. Ik moet ontzettend plassen. Maar ik mag niet stoppen. Ik heb nog een beetje tank. Koelingsmeter op 0. Ik rij iets boven de 80. Ik wil gewoon naar huis. Duimen, duimen, duimen. Moet goed komen. Ik ben nu in Gelderland. Ik moet naar Overijssel. Let's do it. Het is echt heel spannend. Spannend. Oh, wat is het spannend. Ik ben ook steeds harder aan het gassen. Ik moet nog een beetje opletten. Nog 3 kwartier. Het duurt lang. Nog heel veel gebeuren in 3 kwartier. Mag ik mee op die autoambulance? Oh my god, wat een reis. Nou, ik wou avontuur en ik kreeg avontuur. Non-stop doorgereden. Gewoon. Ik mocht niet stoppen. Oh, ik ben er echt bijna. Ik zie het eindpunt al. Daar, die kom eraan. Oh, ik ben echt gesloopt. Ik heb het gehaald, jongens. Er kan niks meer misgaan. Ongelooflijk. Lekker langs het Twentekanaal. Woehoe. Zo. Woehoe, ik ben te moe om nog heel blij te zijn. Oh, ik kan er wel janken. Oh god,
tankstation. We er niks meer over weten. Ah. Dat is goed, jongen. Kramp? Oh, echt overal. Dat is goed. Jezus, mijn welkomstkoek. Hoe is het? Oh, goed. Ik mocht niet stoppen de laatste 6 uur. Oh, heb je 6 uur ineens door? Ja, want mijn accu laadde niet meer op. Dus ik had zeg maar 50. Je moest door. Ik moest door. Ik moest gewoon rijden en dan checken of ik... Moet je nou niet keihard plassen? Ja, ik moet plassen. Ja. Dat heb je goed gezien. Ja, ik moet ontzettend plassen. Ja. Kopen? Dakramen, hè? Ja, het dakraam is leuk, hè? Dat is de 4x4. Die kun je in en uitschakelen. Ja. Kleding achter met die kajak erop. Ja, vet hè? Ik heb ook hier kajakplaatjes. En ik Oh, heb je hier ook een dakraam? Ja, hier. Deze moet je nog kopen, ja. Dat is echt een pak. Ja, dat is wel gevaar. Hij lekt niet, want ik heb echt al wel regen gedaan. Ja. En Je accu is gewoon groter dan je motorblok, man. ja. Maar ik had ze eraf gehaald, want die zitten maar met 2 pinnetjes vast. En ik dacht, dan verlies ik ze onderweg. Ja, echt? Hij is er niet in Nederland. Ja. Hij bestaat hier niet. Vandaar dat ik hem ook uit Portugal heb gekocht. Ja. Want hij is hier nooit geleverd. Wat? Deze 4x4 niet. Er zijn er natuurlijk wel een paar. Maar die zijn allemaal geïmporteerd. Oh zo, dat is wel leuk. Dat is een auto, Christina. Ja, ik dacht net, ik woon uit het erf op en dacht van, oh god, die is verkocht. Ja, hij rijdt 110. Dus dat is prima. Ja, zo snel mag je niet even. Vergeleken Nee. met de Lada Niva rijdt je fijner? Of niet? Nou, weet je wat chill is aan deze Fiat, vergelijken met Lada? Is deze onderdelen zijn er gewoon. Ze zijn goedkoop. Ja, precies. Even kijken, hij is super zuinig. 1 op 18. Ja, dat wil ik ook wel. Maar ja, Die heb ik gekocht om de radiator af te koelen. ik ook hebben. Oh ja, mag je hebben, alsjeblieft. Ja, Ja, tuurlijk. nee, ja, dan moet je zelf Ik heb houden. niet Weet je waar de nodig. fout is? Week heb- 40. Ik heb hem niet gebruikt. Ja, hou maar. Hij is nieuw. Oh, sorry. Hé joh. Oh, sorry. Geïmporteerd in Nederland. Oh, van die kilowatt. Oh, deze doet het ook gewoon bij jou. Schrik me helemaal een hoedje. Nee, die doet het ook gewoon. Deze grote teken is voor je lampen Ja, precies. en dit is voor je voorraad. Ja. Vet hè, zo'n platte ruit hè. Cool joh. Zo'n plat. Ja, precies. Ik las ook op internet, dit raam past ook in de andere deur. Dat is normaal niet. Je kunt de ramen vet, uitwisselen. jongen. Ja, tuurlijk, omdat hij gewoon vlak is. Dus ik heb wat dingen te fixen nog even. Ik ben blij dat ik er ben, jongen. Oh, je wilt niet weten. Jezus. Ja, leuk dat je er bent man. En ook echt die laatste 10 kilometer, weet je wel. Echt, oh mijn god, hij gaat nu stoppen. Hij gaat nu stoppen. Ja, ja. Oh, ik moet nog even een aankomstfoto hebben natuurlijk. Ook nog. Hier, maak even. Of ik ga gewoon op het dak staan. Dit is echt een hele mooie auto dit hè. Hij staat niet op de handrem. Pas nou op, ja. Ja, mooi achter mijn trekker zo. Mijn trekker mag wij ook. Yes. Plassen.